De 18-jarige autobestuurder Rewin Mahangu is gisteravond overleden als gevolg van een verkeersongeval aan de Koesewijnenstraat. Onderzoek wees uit dat Rewin met zeer hoge snelheid over de Koesewijnenstraat richting Latour reed en de controle over het stuur verloor. Hij kwam tegen de schutting van de Witte Lotus aan en sloeg over de kop. De brandweer moest het levenloze lichaam dat bekneld was in het voertuig eruit halen. Mahangu, die op de am zat, was niet in het bezit van een rijbewijs. De verkeersbarometer staat nu op 13.